Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor ondernemen met de familie, maar ook voor de sappen. Daarom is aangeschoven. Janine Hazelaar. Ja, Janine, van harte welkom. Dankjewel. Leuk dat je gekomen bent. Vertel eens iets over jezelf. Nou, ik ben Janine Hazelaar. Ik ben woonachtig in Breskes. Samen met mijn man en onze kinderen. En tegenwoordig ook ons kleinkind. Die is op dit moment 5 weken oud. Dus trotse oma. Zo, Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. ja. En hoe heet het? Devin. Devin. Ja, het is de mooiste, de liefste en de leukste die je ooit gezien hebt. Ja, maar dat geloof volgens ik. mij zegt iedere oma dat. Ja, Ja. ik ken dat, ja. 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 Dus Henk Tazelaar, die had ik graag hier uitgenodigd. Maar ja, ik mocht er maar één uitnodigen wegen de 1,5 meter. Want daar gaat het uiteindelijk om. 25 jaar geleden Ja, is er iets gebeurd in Waterlandkerkje, begrijp ik. Vertel. klopt. Nou, 15 juni 1995 is de eerste fles appelaren onthuld. Wat betekent appelaren? Appelaren betekent appelboom. Serieus? Ja, het is Mooi. Oud-Hollands voor appelboom. En dan schrijf je met AE? AE. Ja. En je spreekt het dus ook uit als appelaren. Dus niet Oké. appelaren, zoals er velen doen, maar appelaren. Oh, maar dat is meer van de overkant dan zeker. Nou ja, hier zeggen ze het ook wel eens. Het is op een Oké. of andere manier, om het AE is, spreken mensen het vaak uit als laren. Ja. Ze gaan het nu nooit meer vergeten, denk ik. Ja, maar jouw vader Henk, die had een boomgaard in Waterlandkerkje, Ja. begrijp ik. Klopt. En toen? Mijn vader was 17 toen hij begon als fruitteler. Hij heeft dat 32 jaar gedaan. En op een gegeven moment had hij zoiets van: ik zou toch graag ook nog wel eens iets anders willen doen, maar wel bij het basisproduct blijven. En hij is toen marktonderzoek gaan doen. En op 15 juni 1995 is dus de eerste fles appelaren onthuld. Troebel appelsap, wat eigenlijk op dat moment nog niet echt bekend was. Nee, want ik kan me dan nog herinneren dat Ja. ik de eerste keer die troebel appelsap... Weet je wat ik dacht, Janine? Die is niet goed. Ja, maar dat denk je nu niet meer, hè? Nee. Nu Nee, denk je vertel. van: oh, wat een lekker sap is dat. Ja, en waarom is dat zo gezond dan? Kun je dat even uitleggen? Nou, de volledige appel wordt gebruikt. Dus het is echt een gezond sap, zonder toevoegingen, zonder conserveringsmiddelen. Het is puur fruit. Ja, maar hoe kun je nou in een flesje dat goed houden dan? Heeft dat een bepaald proces dan? Het wordt gepasteuriseerd, dus kort verhit. En daardoor is het 2 jaar houdbaar In de fles. in de fles. En als ik hem nou opentrek en dan in de koeling zet, hoe lang? Ja, dan is hij nog een dag of 5, 6 houdbaar. Maar ja, dat weet hij natuurlijk nooit, dan is hij al lang op. Ik weet dat het recept is natuurlijk geheim van de smid, maar hoe zijn jouw vader oorspronkelijk op dat recept gekomen? Kun je dat even uitleggen? Ja, dat is toch veel testen en uitproberen en verschillende rassen mengen, verschillende smaken. Met een testpanel. En Het is net als eigenlijk met wijn dan. ja, klopt. Daarmee kun je het vergelijken. Ja, het is ook een natuurproduct, hè? Ja. Ja. En waar wordt die appels, waar worden die verwerkt? De appels worden verwerkt, de appels worden geplukt, veelal in Zeeland. We proberen zoveel mogelijk in Zeeland. We moeten ook wel eens naar andere provincies uitwijken. En dan wordt het net over de grens in Duitsland wordt het geperst. En daar wordt het ook opgeslagen in tanks en op afroep gebotteld. Want ik zal even uitleggen dat het unieke aan de appelaren is dat het direct vanaf de boom, hè, dus het fruit wordt geplukt en het wordt direct geperst. En proef je dan, als het uit de koeling komt en dan appelsap van gemaakt wordt, kun je dat verschil proeven met vers van de pers? Ja, want als je natuurlijk appels een half jaar bijvoorbeeld in de koeling laat Ja. staan, Wat gebeurt er dan? ja, dan gaat de smaak achteruit. Oké, Ja. dus dat proef je duidelijk. Ja, dat proef je duidelijk. Zeker. Dus bij jullie is het gelijk plukken en gelijk het proces in. Ja. Helemaal goed. Ja. En dan, die bestanddelen, die hebben dan vitamine C, die blijven er lekker in. Ja, de vitamine en mineralen en dergelijke blijven allemaal bewaard. Ja, Ja, en maar dan hou je ook nog van dat vruchtvlees over. klopt. En wat gebeurt daarmee? daar wordt veevoeder van gemaakt. Ja, van Oh, dus pulp de wordt koeien veevoeder. en zijn er ook nog goed mee? Ja, het cirkeltje is helemaal rond. Ja. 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 En weet je wat ik nou zo knap vind? Dat ik een boer, want ik ben zelf ook een boerenzoon, Ja. dat je dan de kant op gaat van marketing en public relations. Ja. Heeft jouw vader Henk daar een opleiding voor gevolgd? Of is dat gewoon Nee, dat is een gegroeid? gave, denk ik, die Ja. die heeft. Ja, ja, ja. En wat ook wel is, het is natuurlijk een puur product, een eerlijk product, een goed product.
Dus dat verkoopt ook eigenlijk zichzelf. En mijn vader was ook altijd heel erg overtuigd van de kwaliteit, van de uitstraling. Dus ja, dan is het ook minder moeilijk om natuurlijk om een product op de markt te brengen. Maar het is ook echt wel een gave van hem, hoor. Dat moet ik wel zeggen. Hij kan dat wel. Ja, dat volgens mij ook. Ja. En appelaren, daar zijn jullie mee begonnen dus. Ja. En toen is er Van Peren ook bijgekomen. Ja. In 2005 is de perelaar op de markt gekomen. Die mocht koningin Beatrix toen nog de eerste fles van onthullen. In Goes. En in Goes, vertel, wat was dat? Op de markt. Het was een streekmarkt speciaal georganiseerd voor het bezoek van de koningin aan Zeeland. En ze deed ook het standje aan van de appelaren van mijn vader en Ida die daar toen stonden. En Ida is de vrouw van mijn vader. En ze mocht dus de eerste fles uit een peer van gips, die gemaakt was van gips, mocht ze hem zo naar boven trekken. En daar kwam de eerste fles naar boven. En ze hebben haar toen laten proeven. En ze vond het heerlijk. Ja, dus, nou dat is natuurlijk wel dat je zo iemand, net als de koningin, toch aan je appelsap krijgt. Dan volgt de rest vanzelf, zou ik bijna zeggen. Ja. En toen is er ook nog eens een keer iets met sinaasappelsap gebeurd? In 2013, zeg ik het nou goed? Nee, 2007, sorry hoor. 2007, ja. In 2007 is de sinaasappelaar op de markt gekomen. En hoe hebben jullie dat toen gedaan? Dat was ook wel heel leuk. Het was op de horecabeurs in Goes. Ook in Goes weer. Daar heeft toen de CEO van de Roompot, de heer Van Koeveringen, heeft toen de eerste fles onthuld. En daarna is mijn vader op een bakfiets gestapt met de kleinkinderen in de bakfiets. En een leuk bandje liep voorop en zo is hij heel de beurs afgefietst. Ja. En alle kleinkinderen hebben toen de fles uitgedeeld. Dus het was eigenlijk een heel leuk sinaasappelaar. En wie verzint dat nou eigenlijk allemaal? Ja, dat was echt het idee van mijn vader. Echt waar, joh? Ja. Is hij zo creatief zo? Ja. En wanneer zijn jullie er dan bijgekomen? Want ik bedoel, met jullie hebben een heel team, hè? Ja. Jouw zus? Ja. Mijn vader, mijn zus en ik zijn de eigenaren van het bedrijf. Mijn zus is vanaf 1 januari heeft ze wel ander werk gaan doen buiten onze organisatie. 1 januari 2020? Ja. Oké. Ja. En daarnaast hebben we ook dus nu een nieuwe directeur. Want mijn vader heeft een stapje terug gedaan. En vanaf 1 februari is Remy de Bruin als algemeen directeur bij ons aangetreden. En daarnaast hebben we nog 3 meiden op kantoor zitten. En nog in België een freelancer die voor ons de Belgische markt doet. En jullie hebben ook nog iemand in de sales zitten? Ja. Dat is jouw man, toch? Ook. Ja. Klopt. Ja, klopt. Ja. Oké, die kwam ik dan ook weer bij de horecabeurs tegen. Want de beurzen, dat is ook jullie kracht, hè? Want als je bij de horecabeurs komt, je kunt niet om jullie heen, hè? Want jullie staan bij de ingang. Ja, bij Goes wel, hè? Ja, dat klopt. Ja. En welke beurzen, want jullie hebben net geluk gehad, denk ik, met de... Ja, Goes was nog net de laatste. Ja, dat was toch in maart, want ik ben ook geweest daar. Ja, 9 en 10 maart. 9 en 10 maart. Ja, klopt. Ja. En welke beurzen doen jullie normaal altijd nog? Amsterdam, soms Rotterdam. In de RAI? Ja. Rotterdam en België ook? Ja, dat doen we ook beurzen. Maar we doen ook al klantenbeurzen. Dus dan sta je bij de klanten, bij de groothandels in, zou ik maar zeggen. Dus dat is wat kleinschaliger. En dan is het ook echt alleen voor de klanten van de groothandels. Dus dat doen we ook. Ja. Dus, maar nou even over het familiegebeuren, hè? Want daar ben ik mee begonnen. Ja. Vertel, hoe werkt dat nou? Want ga wel met je familie wandelen, maar niet handelen, zeggen ze dat. Maar daar hebben jullie geen last van natuurlijk. Nee, daar hebben wij heel last van. Nee, gelukkig niet. Nee, dat gaat hartstikke goed. Kijk, je hoeft het niet altijd met elkaar eens te zijn. Je mag een andere mening hebben, maar je moet wel elkaars mening respecteren. En dat is in al die jaren altijd nog heel goed gegaan. Dus, ja. Nou hebben jullie ook een heel mooi filmpje uitgebracht. Ja. Dat ging natuurlijk ook over het virus ook. Zullen we er even naar gaan kijken? Ja, is goed. Oké. Ze hebben als familie bedacht om de horecaflesjes te beplakken met een leuke sticker, met een boodschap erop, een persoonlijke boodschap.
En zo hopen we een klein beetje vrolijkheid te bieden aan de mensen die toch in de vuurlinie staan. En de mensen die in de verzorgingstehuizen zitten en niet naar buiten kunnen, geen familie ontmoeten. En op zo'n manier hopen we dat ze een beetje vrolijkheid kunnen geven. Nou, heel bijzonder. Ja. Zeker in deze tijd. Ik zag een reactie van jou dat we nog een bekende zagen. Vertel. Ja, het was wel leuk. Jimmy van jullie organisatie. Ja, Jimmy, je zit Ja. hier ook in de studio, ja? Die zijn oma, die heeft een flesje ook in ontvangst genomen. Die stond op het balkon te zwaaien. Ja. Ja. Ja, want uiteindelijk denk ik ook wat jullie sterke kracht is. Jullie zijn ook mensen, denk ik. Ja. Dat kun je moeilijk van jezelf zeggen, maar vertel. Ja, dat merkten we ook wel heel erg toen tijdens het uitbreken van de coronavirus hadden we zoiets van, ja, het is natuurlijk verschrikkelijk wat er allemaal gebeurt. En voor het bedrijf, ja, de horeca ligt stil, dus onze omzet zagen we natuurlijk ook echt kelderen. Maar we hebben wel gezegd van, kom op, we gaan de schouders eronder zetten en laten we proberen er iets moois uit te halen. Dus we zijn toen die dag een ronde gaan maken door Zeeland en hebben de kratjes afgeleverd. En ja, dat was hartverwarmend hoe de mensen daarop reageerden. Het was echt superleuk. En dat geeft gewoon een goed gevoel. Ja, maar je moet het maar willen doen, hè? Toch? Ja, we voelden ons eigenlijk bevoorrecht dat we het mochten doen. Ja. Ik denk dat dat een mooie afsluiting is. Zeg, nou heb ik hier een mooi pakketje staan. Wat gaan we ermee doen? Ik denk dat we er maar lekker op moeten drinken. Zullen we dat doen? Ja, is prima. Zullen we dan straks eventjes toch een proosten op? 25 jaar, denk ik, hè? Ja, hè? Ja. Lang zullen ze leven. Hè? Ja, ik ga niet zingen, hoor. Nee, ik ook niet. Maar in ieder geval, hartelijk dank. Ik ga ook de kijkers even bedanken. Nou, beste mensen, we weten nou alles van een Zeeuws-Vlaams product, ook een Zeeuws product. Heel veel prijzen gewonnen, dat kunt u allemaal nog een keer op de website zien. Kun je de website nog even noemen? Ja, www.appelaren.nl. En ook te zien op Instagram en Facebook. Oké, nou, hartelijk dank. Graag gedaan.